Maar onder cijfers moet de patiënten vooral geen conclusies verbinden uit de Vereniging van Ziekenhuizen. Want de cijfers binnen onderling net goed vergelijkbaar en ze zijn niet over de kwaliteit van de zorg. Toch binnen ze in Drachten bepaald net blied met de list. Nou, ik baalde geweldig van de uitkomst. Ik heb het ook onmiddellijk besproken met mijn managers, mijn zorgmanagers en de medische registratie. En onmiddellijk overgaan tot actie om te kijken waar zit er nou fout in onze registratiesystemen. Want dat moet zo snel mogelijk worden aangepast. Het ministerie van VWS en de Inspectie voor de Gezondheidszorg hadden ziekenhuizen om de cijfers vregen. Maar een speciale rekkenformule kunnen de ziekenhuizen met elkaar vergeleken worden. Hoe leger de score, hoe beter het ziekenhuis het docht. Ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum scoort maar 73 het beste. Het Snitser Antonius helpt 88 punten. De Tjongerschoons in Heerenveen docht het maar 93 punten echt goed. Ziekenhuis MCL in Ljouwert had maar 106 punten een stjettencijfer dat heger is als verwachte. En Nijsmellingen scoort maar 123 het minst. Maar dat beeld is vertekenen, zo sissen ze in Nijsmellingen. Nou, wat er misgaat, ik zal er een voorbeeld van geven. Een patiënt heeft longkanker, zit in de laatste fase van zijn leven, de palliatieve fase, en wil in het ziekenhuis overlijden. Die meneer of mevrouw wordt hier opgenomen en overlijdt na een paar dagen. En dan schrijft de specialist naar de huisarts, de patiënt is overleden, waaruit niet duidelijk blijkt of het een verwacht of een onverwacht overlijden is. En dan wordt hij dus weergegeven als een onverwacht overlijden. Het ziekenhuis gaat voortdurend onder slag om flaters bij de registratie in de toekomst voor te komen.